Welcome, Kareef. Het is de week of 27 tot en met 3 oktober. Maandag is een energy waar sommige van jullie hebben mee te maken met de supervisor, een boss of een high professional person op de workfloor. Dinsdag, sommige van jullie gaat even recognize dat een jong ram persoon is have some sort of a verdriet. Deze young ram person is verdriet over some sort of a new start. Dat krijg je om te weten. Oké. Woensdag, sommige van jullie hebben geholpen om te beginnen in een nieuwe corporation institution. Gehoopt voor een nieuw huis. Dat soort of a situatie komt op. Donderdag, transition, de eind. Sommige van jullie komen achter te horen. Iets over een heleboel geld. En het heeft mee te maken met een scorpion. En een eind komt van deze scorpion. Mensen recognize dat deze scorpion samen met een stierperson forfeited some sort of a documentatie, informatie. En mensen is nou van op de hoogte. Vrijdag de energie van de duivel. En mensen recognize dat een stierman of vrouw heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. En some sort of a e-mail documentatie, communicatie is nou boven water gekomen. How a stierperson heeft een heleboel geld gekregen om de volste benodigdheid door de verkocht van documentatie, informatie. Nou, verdriet. Het bericht komt over een kind. Dat brengt verdriet, omdat het zoiets als een kind. Jullie kreefvrouw heeft een hele lange tijd geld gevraagd voor een kind. En mensen nou komen achter dat de kind is niet van jou. Dus ik zie dat je wordt gepakt either door sociale dienst of de overheid, omdat mensen recognize dat jullie jonge dame hebben een heleboel geld gekregen voor een kind, maar de kind was niet van jou of niemand, je hebt geen connectie met het kind. Daar is een situatie waar je neemt geld op voor een kind. Dat was either niet in Nederlands of je hebt een kindnaam verbruikt om een heleboel geld bij te komen. En ik zie dat jullie kreefvrouw wordt gepakt. Een ram in een bedrijf komt achter het geheim wat jullie kreef heeft gecreëerd. This is like fraud hier van documentatie. Okay? De duivel en this is de veer van zware, some sort of documentatie was gefraudeerd. Mensen nou recognize dat een weeskal had gefraudeerd, some sort of a documentatie en krijg geld om de volste benodigdheid. En somehow jullie kreef is daar gepakt, omdat de weeskal gaan jullie kreef opgeven. Sommige van jullie een jonge ramperson wordt ontslagen bij een bedrijf. Een stier is nou van op de hoogte hoeveel geld deze young ram person heeft opgelegd uit het bedrijf om some soort van nieuw start te krijgen. En die gaat deze person pakken. Some sort of informatie komt uit over een kind en is zoiets als jullie kregen. Some sort of a DNA test over een kind laten zien dat deze kind is niet van jullie kregen. A bank or op de workfloor. So jullie kreeg komt achter de wat een stier heeft gedaan. Dat de stier heeft een heleboel geheim. Some sort of a manier hoe een stier verdient extra geld onder de tafel. En jullie kregen komt achter dat deze stier voor een heel lange tijd have creëerd documentatie voor mensen onder de tafel. Dus as you recognize, this is an eye professional. Weet je, we gaan even dit zeggen. Is eye professional, maar het kan ook ambtenaar, oké?
Maar dit is raar, omdat wanneer dit komt op, is altijd die energie van een advocaat of een eye professional persoon, oké? Dus deze Sibylle formuleert en vertelt, is een eye professional, maar is altijd een advocaat, oké? En ik wil dat niet, want het is niet altijd het heeft mee te maken met advocaat. Dus als we praten over eye professional mensen, ik ga over advocaat, ambtenaar, that sort of a thing, okay? And it is, justice, officer, rechter, mensen in authority, legalities, okay? Omdat is de kasseer die doet hij. En de sager doet hij is over justitie. Oké, dus we praten over politie, ambtenaar, mensen in authority, recht en legalities. Oké, dus het heeft iets waar verdriet voor deze persoon. Omdat het is iemand in ambtenaar, directeur, omdat het heeft justitie en officer matters van authoritarian en legal issues, oké? Want soms zeg ik director en iedereen is, of advocaat en iedereen is kind of gevoelig, oké? En de P13, de zaakheers doet hij, Italianen, voor iets dat heeft mee te maken met de rechten en het is legalities, oké? Dus some sort of informatie waar jullie jonge kreeft wordt gepakt door de rechter voor geld aan te nemen voor een kind en die komt achter dat het kind is niet van jullie kreeft, oké? Verdriet voor jullie kreeft hiermee. Dus er is iets met de rechtszaak. De rechter gaat ook gaat ook een jonge ram. Omdat de jonge ram some sort of a communicatie dat die jonge ram heeft gegeven aan een stier. Bring some sort of a verdriet voor jullie kreeft. Oké, dus misschien jullie kreeft is getrouwd met een ram. Je gaat scheiden van deze ram. Deze ram update en informatie opgegeven over jou. Dus deze ram hoeft geen alimentatie aan jullie kreeft te gaan betalen. Dus dat is ook een situatie, oké? Jullie kreeft gaat even achterkomen dat een kind dat je hebt heel lang voor betaald is niet voor jou, maar het is voor een stier. Ik zie zwaar verdriet voor jullie kreeftman. Zwaar verdriet, omdat je wordt verbruiken vanwege doordat mens is nou van op de hoogte en mens nou recognize dat de kind wat je hebt zo lang bezorgd en betaald voor is niet voor jou, maar is voor een stier. Dus ja, kreeft, ik zie een grote rechtszaak waar een scorpion haalt zichzelf uit de situatie en geeft jullie kreeft op. En jullie kreeft krijgt een grote rechtszaak over jou. Oké, dus wees voorzichtig daar aan kreeft. Je kan dat best wel zien. Verdriet voor een kind, een jong stierkind.
echt verdriet voor deze kind. Jullie hebben iets gedaan en soms soort van data-informatie aan deze stierkind gegeven. That was fraud. So it says je geeft deze kind iemand anders informatie en mensen hebben deze kind opgepakt en recognize dat de data en informatie komt van jullie kreeft. Dus het is een zware week, maar ik zal zeggen, hou tijd. Ga eens even kijken de volmoonlezing. En check out de laatste week in de maand van september om te zien, omdat dat is de laatste week in september, om te zien wat komt op. Ik ga het even zeggen, namaste, tot volgende keer.